De kinderen van het kinderhuis Ecclesia op Tamaregio Comewijnen hebben vandaag geleerd hoe zij hun carrière kunnen plannen. Hiervoor is stichting Develop Art Foundation, DAF, gezorgd. Trainer Donaghy Malone legt uit dat de kinderen op een zeer dynamische en flexibele manier is aangeleerd hoe zij hun carrière kunnen plannen. De kinderen konden hun ideeën op papier zetten middels tekeningen en die daarna presenteren voor de groep. Trainer Sabdai Samuel zegt dat bij carrièreplanning de kinderen ook moeten weten hoe zij zich moeten presenteren. Dat het geloof is, wat je op papier neerzet, daar ga je aan werken. Het blijft in je gedachten en dat kan dan in de toekomst vallen. Maar dan, desalniettemin heb ik ook aangegeven dat niet altijd gaat precies als je het hebt gepland. Dus daarom is het goed om ook bij stil te staan als er dingen gebeuren, dat je iets anders moet doen. En ik denk dat het goed is opgevangen. De presentaties waren heel leuk en we hebben daar een leuke training van gemaakt. Door als eerste te weten wie ben ik en wat kan ik en waar kom ik vandaan en waar ga ik naartoe. Dus de inleiding was voor mij heel simpel om te zorgen dat in dit trots project dat we trots zijn op wat we zijn, trots zijn op wie we zijn. En dat eigenlijk het belangrijk is dat jij wordt wat jij graag wil zijn en wie jij bent. En die tools hebben wij vandaag aangereikt en we hopen dat ze daar iets mee kunnen. Ik hoop ook nog een keer terug te komen en dan te kijken van wat is er van terecht gekomen. Het carrièreplanningproject van DAF wordt in meerdere kinderhuizen uitgevoerd. Malone vertelt dat de stichting hiermee teruggeeft aan de gemeenschap. Als alumni van de Amerikaanse ambassade die kennis heeft mogen opdoen in de Verenigde Staten, wil Malone de jeugd klaarmaken voor de toekomst. Suriname American Alumni Association. Ja, wij zijn zelfs alumni. Ooit eens dan op een project of in een training geweest in Amerika. En daar teruggekomen. Natuurlijk is het iets to give back. SAAA die maakt zich sterk van in Suriname. De gedachtegang, de dingen die je hebt geleerd. Maar ook nieuwe ideeën met projecten te huizen. Dit is er een van het trotsproject. Trots op wie je bent. Het maakt niet uit wat je doet, maar waar wil je naartoe? De Amerikaanse ambassade die probeert natuurlijk te landen, proberen ze ook zoveel als mogelijk mensen die een klein beetje zin hebben om hun horizon te verbreden en wat ervaring op te doen in het buitenland. Dat kan dus natuurlijk ook en dat wordt gefinancierd door Amerika. Er zijn een aantal projecten die lopen. Het zijn niet alleen maar projecten voor volwassenen, maar er zijn ook een aantal jeugdige projecten waarbij de jeugd ook in aanmerking komt om hun horizon te verbreden en dan terug te komen naar Suriname. En datgene dat ze dus opgevangen hebben, opgenomen hebben en zich eigen gemaakt hebben, om dat dus hun eigen land en ook nog hunzelf te kunnen presenteren. Afgelopen week heeft Stichting DAF het project Carrièreplanning afgewerkt bij Maria Internaat. In het komende jaar zullen 8 andere kinderhuizen worden aangedaan.